Kaars, de vliegende vakier. Hey! Hier heeft de gemeente Goorlen grote problemen mee. En hoe lang staat hij er al? Die staat er ik heb die ronde opgeschreven, 2015. En het was nooit een probleem? Nee, nooit. Ik heb alleen maar positieve reacties over gehad. En in één keer is het spel gedaan. Begrijpen doen ze het niet. Vermoeders zijn er wel, maar daar laten ze zich liever niet over uit. Eerst maar eens uitstel vragen en protest aantekenen bij de gemeente, dat dat niet op een andere manier kan, want er moet toch wel ergens een gulden middenweg zijn, zouden zeggen. Hè? Kan het niet helemaal zwart of wit zijn? Kijk, daar komt ze aangezwierd, de boskoningin. Want ik heb dat echt voor mijn kleinkinderen gebouwd, dat ze hier echt fijn buiten kunnen spelen. En dan gaan ze, de gemeente trekt daar dan in één keer een streep door. Hè? Ik heb er echt nachten van wakker gelegen. Hè? Dat is allemaal eigen fabrikaat. Ook die trolley die eraan ligt met die wieltjes, die stoel. Zo wil ik de kinderen achter die tv-schermen en monitor vandaan hebben, moeten buiten spelen. Nou, hier, kijk eens. Ja. 5 maart, dan moet de hut weg zijn van de gemeente.